Waterlins is een nieuwe duurzame groente die ingezet kan worden voor de eiwittransitie. We zijn hier bij de kassen van Wageningen University Research en we staan hier voor een teeltsysteem dat ontwikkeld is voor de teelt van waterlinzen. Ja, het bijzondere van waterlinzen is dat ze groeien door te splitsen in tweeën. Dus één plantje splitst in twee, twee in vier. Dat gaat echt exponentieel. Ze groeien op stilstaand water, ze hebben wat nutriënten nodig. En hier in dit systeem groeien we ze in lagen. En als je elke week of 2 keer per week afoogst, dan heb je echt optimale groei en een enorme productie van biomassa. Meestal oogsten we 1 keer in de week af. En dan oogst je niet echt alles af, maar je laat wat achter. Dat verdeelt zich dan weer over het oppervlakte. En dat vermeerdert weer enorm snel. En een week later of 5 dagen later kan je weer afoogsten. Binnen de eiwittransitie zijn er verschillende doelen en eentje daarvan is dat consumenten eigenlijk wat meer toe moeten naar een plantaardig dieet. Niet 100% plantaardig, je hebt altijd nog wel dieren nodig en vlees nodig, maar een groot deel moet plantaardig zijn. En daar kunnen de waterlinzen heel goed aan bijdragen, omdat het op drooggewicht heel veel eiwit bevat, omdat het een goede groente is. En het geeft diversiteit in wat mensen kunnen kiezen en wat ze kunnen gebruiken. Bovendien kun je het heel duurzaam telen. Geen bestrijdingsmiddelen nodig en je hebt zoveel opbrengst. Dus het is ook een hele mooie manier om een nieuwe groente op de markt te kunnen zetten. Ja, we zijn zelf begonnen, want waterlinzen mochten nog niet gegeten worden in Europa. Omdat het niet tot op hoge schaal gegeten werd voor een bepaalde periode. En we zijn gestart met het onderzoek dat nodig is om die goedkeuring te krijgen van de European Food and Safety Authority. En dan vervolgens, bij ons is het nu gelukkig na 4 jaar goedgekeurd. Dus de EFSA heeft daar 4 jaar over gedaan. Dan moet het nog in de nationale, de Nederlandse wetgeving geregeld worden. En dan kan het op de markt gebracht worden en gegeten worden door iedereen. De gerechten die je hiermee kan maken, dat is als groente. Het is een hele gezonde groente met veel vitamines en mineralen erin. En dezelfde soort gerechten die je bijvoorbeeld met spinazie zou maken, die kan je hiermee maken. Dat hebben wij zelf ook uitgetest met een smaakpanel en met chefkoks. We hebben ook vrijwilligers 2 weken lang elke dag een gerecht gegeven met waterlinzen erin. En we hebben dus zelf ook veel ervaring met wat je er allemaal mee kan doen. Je kan er een soep van maken, je kan het gebruiken in een quiche of in een stampot, nou ja, noem maar op. Ja. We proberen heel veel met bedrijven in contact te komen om te kijken of zij inderdaad producten willen gaan maken met de waterlinzen. En zo zijn we ook in contact gekomen met een kaasmaker. En die wilde eigenlijk heel erg graag wel de waterlinzen en dan die soort van die kleine bolletjes toevoegen aan de kazen die hij maakt. En dan ook kijken of je bijvoorbeeld meer eiwit uiteindelijk hebt in de kaas. En de volgende stap, en die is voor ons ook echt heel belangrijk, is dat mensen het ook gaan eten. En willen mensen het kunnen eten, dan moeten er dus ook producten zijn. Dus we zijn heel erg in gesprek met de voedingsmiddelenindustrie of die ook inderdaad hiermee aan de gang willen. Over 10 jaar kunnen we heerlijke producten op de markt krijgen en kunnen we zelf waterlinzen kopen en gebruiken in onze maaltijden.